en heren, laat u horen voor deze finale 800 meter bij de vrouwen. Ik ben benieuwd wat er allemaal in het vat zit. Er zijn natuurlijk ook de limieten voor het WK Indoor 2-0-2-0-0. En natuurlijk staat de titel ook op het spel. De limieten voor het EK in Amsterdam is 2-0-0-85. Daar kijken we nog even niet naar. Maar laten we wel ons focussen op Sifan Hassan en Sanne Verstegen die niet naar voren komen. Ja, ze gaat er hard aan trekken hoor, Sifan Hassan. Dus ik houden natuurlijk ook die finale bij de vrouwen in de gaten. Juist de Britta aan, die momenteel vierde staat in de tussenstand. Maar tweede poging op haar zesde laatste poging gehad. Dus de tijd na 600 meter 1-0-1. Ja, dames en heren, laten we horen voor de 800 meter loopsters. Ze hebben de ondersteuning nodig. Sifan Hassan, Sanne Verstegen op de plaatstreep. En dan bij het hinkstandspringen, de nummer 3 in de tussenstand, de vraag van de ondersteuning is Chantal Samuel. Voorbij de 12 meter 31, dat is goed voor het zilver. Maar we krijgen dus straks de finish op de 800 meter. En we kijken natuurlijk naar de klok, de 1:57, 1:58. Daar komt ze met de kampioen Sifan Hassan. Een seconde sneller dan de